Het kasteelpark Borren heeft dit jaar het zilveren uitje gewonnen en daarmee is het park het op één na leukste uitje van Limburg. De verkiezing wordt gehouden door de ANWB. We hebben in Limburg een aantal honderden uitjes. In Nederland zijn er natuurlijk veel meer. Maar we zijn verdeeld in 12 provinciën in Nederland. Dus daarvan doen de bezoekers een uitje nomineren. Nou, dan zitten wij afgelopen jaar, weer zoals ieder jaar gelukkig, bij de eerste 10 genomineerden. En vervolgens doen dan de leden van de ANWB per provincie hun favoriete uitje bekiezen en dan geven ze punten voor en zo is allemaal. In het park zijn zo'n 55 personen werkzaam. De dieren worden dagelijks geobserveerd en uiteraard gevoerd. Een van de belangrijkste dingen is observatie van de dieren. Iedere dag weer. We werken met een 20 man personeel, betaald personeel. Alles bij elkaar zijn we rond de 55 mensen, dus vrijwilligers en alles bij elkaar. Nou, hier komen we bij de voerkeuken van ons park, het restaurant. Nou, iedere diersoort heeft zijn eigen voer. Dat gaat van brok tot fruit, groente, vlees en iets dergelijks. Dus ze hoeven geen honger te lijden hier. Het kasteelpark biedt ook de mogelijkheid tot adoptie van dieren. En er is een donateursprogramma. Ja, dat zijn onze kamelen. Die zijn toch flinke eters. Een baal hooi en een baal stro. Hun brokken wat ze nog krijgen. Verder nog veel takken wat ze afeten. Hebben ze ook graag. Het vrouwtje is drachtig. We verwachten begin april een jong. De adopties van 2020. Mensen die dus de kamelen hebben geadopteerd, hebben dan een naamsvermelding op een bordje gekregen. Nou, we zijn hier aangekomen bij het kronenmonument, monument van verbondenheid. Hier staan 1600 namen. Het is een hart verbonden met kettingen. 1600 donateurs staan hierop vermeld, van iedere dierengroep. Als eerste in Nederland hebben we dit geplaatst. Och, hier is pak ik ook nog met. Ja, leuk. De kasteeltuinen van Arsen gingen dit jaar met de hoogste eerstrijken, maar in Borren hebben ze al vaker de hoofdprijs gewonnen. We zijn dus altijd bij de eerste 3 geweest. Brons, zilver of goud. We zijn in ieder geval blij met sowieso al ieder jaar met de nominatie. Want je zit je toch van, ik geloof, 700 uitjes in Limburg bij de eerste 10. Nou, dat is er toch al wat. Nou, we zijn dit jaar helemaal klaar voor het nieuwe seizoen. Mooi weer. We hebben het voorjaar niet mogen geopend zijn. We zijn 8 maanden dicht geweest in 2 jaar tijd met de corona. Hopelijk gaat dit jaar eens helemaal goed. En hopelijk kunnen we u verwelkomen allemaal.